Análisis y opinión, entrevista para informar dentro tópico, entrevista objetividad, danos misión y nos entrevista política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Wil je de focus? Wat zeg In deze serie. Ja, nee, ja, oké. Ja, boa noite, seguidor ng die entrevista ko. Nós estamos live voor die Rotterdam. Nós temos dois invitados, Jorin Weite, Ramses Rafaela Akamuis. Bomini, den programma. Jorin, welkom in Rotterdam. Dankjewel voor de uitnodiging. Fijn dat je tijd heeft gemaakt om hier te zijn. Ja. Vandaag is de eerste dag dat wij kunnen stemmen. De stembureaus zijn tot en met 9 uur open, dus nog een uurtje om te stemmen. Hebben jullie iets gemerkt? Hebben jullie in jullie omgeving? Hoe leeft het? Kijk, op Curaçao, hè, als het de stemdag is, dan is het echt feest. Ik denk dat als het gaat om onze Caribische mensen, dat er nog wel een race te winnen is. In alle eerlijkheid merk je dat de opkomst bij gemeenteraadsverkiezingen vrij laag is. Ik heb gehoord dat het maar 25 of 30% is. En dat is natuurlijk betreurenswaardig. Ja. De opkomst bij de landelijke verkiezingen is hoger. Maar, weet je, ik ben altijd wel de persoon die uitgaat van, weet je, is het glas half leeg of is het half vol? En ik ga er altijd van uit dat het glas half vol is. Dus dat betekent dat we nog wel heel veel kunnen winnen, kunnen aansterken. En dat representatie dus ook heel erg belangrijk is. Ik was bijvoorbeeld zaterdag in Zuidoost ook. Er was ook een grote groep Antillianen. En dan merk je inderdaad dat er een deel is die gewoon nog steeds na 20 of zelfs 30 jaar in Nederland nog nooit heeft gestemd. En hun kinderen ook niet, bijvoorbeeld. Weet je, dus dat is wel iets waar je niet alleen maar bij de campagnes bij stil mag staan. Maar dat betekent wel, en daarom ben ik ook heel erg blij met de uitnodiging van jou. En heb ik ook inderdaad Entrevista Cool ook gevraagd om vaker stil te staan. Niet alleen maar bij de politiek en de ontwikkelingen op onze Caribische eilanden, maar ook de ontwikkelingen hier. Want alhoewel we met heel veel Antilliaanse mensen natuurlijk soms komen met het gedachte van we komen tijdelijk. Hè, zo is mijn moeder hier ook gekomen in de jaren 50 toen zij ging studeren. Ja. En ze is er nog steeds, weet je. Dus, en dat geldt voor heel veel familieleden. En het mag dan toch nooit zo zijn dat je een zekere ambivalentie hebt of onzekerheid hebt. Dat je denkt van ja, ik ga misschien weer weg of ik wil hier misschien niet zijn. En dus is het niet echt mijn land of is het niet echt mijn maatschappij. En dus heb ik misschien niks te zeggen over hoe deze samenleving eruit ziet. We hebben allemaal iets te zeggen. Hè? Wij maken deel van de maatschappij. Exact. Ja. En dat is heel erg belangrijk. Want als het gaat om onderwijs, als het gaat inderdaad om wonen, als het gaat om sociale zekerheidsvraagstukken, als het gaat om zaken met betrekking tot pensioenen. Wat we vinden van de verhoudingen tussen Nederland en de Caribische eilanden. Er is nu heel veel gaande. Er is ontzettende impact van de coronapandemie op de Caribische eilanden. Hoe gaat Nederland er dan mee om? Wat betekent dat voor onze families? Dus ook dat zijn politieke issues waar je dus bij stil mag staan. En daarom hoop ik dat, van jou krijg ik heel veel enthousiasme. Maar het is ook een onderdeel ook van de reden waarom ik dit ook zelf heb gedaan, weet je wel. Vorig jaar, toen ik me verkiesbaar heb gesteld, toen was ik woonachtig op de Antillen. Dat was natuurlijk een heel bijzondere situatie. Maar ik heb het gedaan, dus ook omdat ook, het was alweer bijna 10 jaar geleden sinds bijvoorbeeld John Leerdam of Cynthia Ortega in de Kamer hadden gezeten. Ja. Weet je, dat was alweer een hele tijd terug. Dus dat vond ik heel erg belangrijk om die toon weer te zetten. Jij begint met de wijkraad. En jij gaat ook gewoon doorgroeien, ook naar politieke issues. Alles in ons leven is bijna... Iedereen moet de politiek in, hè? Maar Jorin, we zijn begonnen zonder even jou te introduceren. Want er zijn mensen die nu misschien aan het kijken zijn, die niet weten wie jij bent. Wie is Jorin?
Jorien heeft een vader en een moeder, heeft 2 zonen zelf. Ik ben hier in Nederland in Den Haag geboren en getogen. Ik heb hier in Rotterdam gestudeerd. Aan de Erasmus Universiteit, gezondheidswetenschappen. Maar tijdens mijn studie, dus ik ging natuurlijk altijd met mijn moeder mee op vakantie naar de moeders van Sint Maarten. Dus ik ben naar Richardson. Ik heb een hele grote familie. En dan kwamen wij natuurlijk altijd tijdens vakanties. En voor mij was het gewoon op een gegeven moment toen ik de kans kreeg tijdens mijn studie om naar een stage te gaan lopen. Was voor mij een bevestiging dat ik er heel graag wilde wonen. Ook omdat ik hier was geboren, dat ik ook wel iets heb van, waar we het nu over hebben, van die culturele identiteit. En hier en daar graag wil leren kennen. Dat speelde bij mij. Zeker ook. En dus ik heb mijn stage daar gedaan. Geweldig om op die manier verder mijn familie te leren kennen. En zo hoor je ook die verbinding met Nederland. Ja. En daarna ben ik teruggekomen om hier te gaan werken als organisatieadviseur. En toen heb ik gesolliciteerd als directeur GGD. En dus ik heb heel lang in de gezondheidssfeer gewerkt. En later als secretaris-generaal voor het ministerie van Onderwijs, Jeugd, Cultuur en Sport. Korte periode gevolmachtigd minister geweest. En toen merkte ik ook wel, het is een belangrijke motivatie ook geweest van... hoe zit het eigenlijk met de Haagse politiek? Wat betekent dat eigenlijk voor mensen met onze achtergrond? En wat zijn de issues waar je misschien wel voor zou moeten inzetten? En dat heeft allemaal bijgedragen. Dat ik dacht, ik ben niet iemand die heel jong de politiek is ingestapt. Dat heeft altijd met mijn specifieke situatie te maken. Maar ik kwam wel in een fase in mijn leven dat ik zei, politiek en het publieke belang, het algemene belang van burgers, is toch wel een ontzettend mooi en belangrijk thema om je voor in te zetten. Ja, zo dus is dat. zo heb je dus een lange carrière. Wat die pandemie allemaal doet eigenlijk. Hè? Ja. Dus dat je soms ook niet echt, ik had het ook niet voor mogelijk gehouden dat ik dan uiteindelijk in de Tweede Kamer zou belanden met D66. Met een ongelooflijk mooie portefeuille. Nu met woordvoerder Koninkrijksrelaties. Ik ben ook woordvoerder cultuur. En ben recent begonnen als voorzitter van de Vaste Kamercommissie voor Ontwikkelingssamenwerking en Buitenlandse Handel. Dus ik heb never a dull moment. Ik heb een ongelooflijk mooi werkveld. En ik ben een beetje geland. Heel veel achter de rug en nu nog steeds mooie dingen in de Tweede Kamer. Daar komen we zo weer op. We hebben ook Muis. Iedereen kent jou als Muis. Ja, de meeste mensen, ja. Net heeft Kevin je naam ergens gelezen en die zei, wie is Ramses? Ik zei, nee, die staat daar. Ja, sorry, ik kan ook niks aan doen. Muis, ja. Nou, en politiek. Nou, maar goed. Politiek is wel een groot woord, vind ik nog. Als ik heel eerlijk mag zijn, ik was niet, ik ben niet zo'n politiek fanatiek guy. Omdat ik ben opgegroeid, zeg maar, mijn oma die had zo'n communityhuis in Kanga. Waar al die politieke partijen naar haar toe gingen om, zeg maar, de buurt, dat de buurt eigenlijk voor een bepaalde partij ging stemmen. Dus, en soms was het ten voordeel voor de community, dus, soms was het ook alleen maar voor propaganda. Snap je? En kreeg ze ook iets tegenover? Want ik kan me herinneren dat bij mijn oma, we kregen reparatie van ons, we hadden een houten huis. Dus die werd gerepareerd. Kijk, mijn oma was niet zo'n iemand. Ja, okay. Dus daarna heeft zij dat ook, want ze is verhuisd naar Serie Fortuna. En hij heeft precies hetzelfde gedaan voor de wijk, voor Serie Fortuna, zeg maar zij heeft nooit iets ervoor gevraagd. Ja, nou mooi. Want zo is zij gewoon. Zij zorgt gewoon voor de community en that's it. En waar ik in geloof, waar je woont, zijn wij eigenlijk allemaal verantwoordelijk voor waar je woont. Dus en dan vind ik dat ik
een bijdrage moet doen om het te verbeteren in plaats van aan de zijlijn staan Ja. en dingen zeggen en klagen erover. Ja, dat brengt mij bij, gelijk bij de eerste vraag voor jou. En volgens mij heb ik je het ook deels beantwoord. Jij bent artiest, Ja? content specialist, muziekproducent. Maar wat was je motivatie om jezelf kandidaat te stellen voor de wijkraad? Ja, ik werd gevraagd. Ik werd gevraagd omdat ik al in de wijk bezig ben. Ik woon nu 8 jaar op de Afrikanenwijk. En vorig jaar had ze mij gevraagd om eigenlijk de reporter van de wijk te zijn. Dus dan heb ik allemaal ondernemers in de wijk en ook nieuwe bewoners allemaal in de wijk te interviewen. Heb ik gewoon superveel verhalen eigenlijk. En werden die interviews ook ergens... Ja, op de echte Afrikanenwijk is het platform. Dus daarop kan je daarop kan je al die Ja. interviews... En die interviews heb ik gewoon ook zelf vanuit mijn eigen productie ook dus echt gefilmd en geëdit. Oh, mooi. Ja, het editwerk doe ik zelf. Gepresenteerd ook. Natuurlijk met het team. Bij deze mensen dus, dus ook naast kandidaat voor de wijkraad ook... Ja, dus en zodoende dacht ik van oké, ik ga meer in de wijk dingen doen. Ik ben een vader van 2 kinderen. Het wordt mij best wel moeilijk gemaakt om mijn kinderen te zien en ze gebruiken mijn nationaliteit als tool om zeg maar aan te wijzen van hij is een. Ja. Snap En op je? deze manier wil je het tegenovergestelde laten zien. Niet alleen dat, mijn focus is veranderd. Iemand projecteert een bepaald beeld van jou en dan ben ik geraakt in een vicieuze cirkel dat ik mezelf ging verdedigen. Ja. Ja, nee, ik ben niet zo, nee, ik ben niet zo. En dan dacht ik van nee, laat het maar. Ik ga niet iemand zijn tekortkoming, zeg maar, en ik wil niemand neerpraten, maar het is een tekortkoming of een tekortkoming aan informatie van 1 iemand. Ja. Dus ik zorg ervoor dat ik de goede informatie gewoon naar buiten breng en mijn omgeving, zeg maar, beïnvloed voor wat ik kan. Dat mijn kinderen kunnen komen en bij een veilige plek mogen zijn en spelen. En dat is je wijk. Ja, dat is mijn wijk. Dus dan focus ik op mijn eigen ding, mijn eigen omgeving. En dan heb je gewoon eigenlijk met geen andere energie te maken. Ja. Goed dat je dat zegt, want heel veel mensen denken gemeenteraad, hè, ik bemoei me niet mee, het gaat mij niet aan, er gebeurt niks. Maar we gaan stemmen voor de wijkraad, maar we gaan ook stemmen voor de gemeenteraad. En het betekent heel veel voor een stad als Rotterdam. Hierover praten, dan raak ik zelf in de war, hè Jorien? Want je hebt je hebt de wijkraad, je hebt de gemeenteraad, je hebt de Tweede Kamerverkiezingen. Hoe werkt dat? Hoe werkt dat? Ik heb verschillende mensen op de markt, Afrikanenmarkt gesproken en ik denk, gedoe allemaal. Ja, maar het begint uiteindelijk bij de wijkraad. Ik denk dat het heel goed is om eigenlijk daar ook prikkels af te geven. Om aan te geven hoeveel keuzevraagstukken er kunnen zijn in de wijk. Wat betreft hoe je je onderwijs en je scholen inricht. Of je park hebt of niet. Of dat je speeltuin doet of ja of nee. Of dat je publiek openbaar transport moet regelen. En wat het betekent voor jou om wel of niet goed naar je werk te kunnen gaan, et cetera. Dus ik denk wel dat het belangrijk is om aan te geven dat de betrokkenheid van gemeenschappen, community en de grassroots begint bij de wijk. En ook kan doorgroeien naar misschien een keuze dat mij misschien op een paar jaar zegt. En ik vind het zo belangrijk. Ik ben zo effectief geweest. En misschien doe ik wel niet om aan te geven dat het schijnbaar altijd zo moet zijn van eerst dit en dan dat. Iedereen zit op zijn positie, waar je zo lang, waar je goed voelt. Maar het heeft wel allemaal met elkaar te maken. Dat op basis van je vraag. Iedereen draagt. Wijk, gemeente, provincie, Tweede Kamer, Eerste Kamer, waterschappen. Dat zijn allemaal verschillende
verkiezingen. Waar je vertegenwoordiging uit Waarop kiest. je vertegenwoordiging en dus ook aan kunt geven op welke wijze je dat ziet, met welke politieke partij, met welke ideologie en op welke wijze jouw belangen of de gemeenschap belangen het beste tot hun recht komen. Ik denk dat dat belangrijk is en ik vind het echt heel mooi wat jij ook zegt. Je bent een vader, je maakt je zorgen over kinderen, je komt misschien in een soort spanningsveld terecht en je vertaalt dat naar iets waarvan je zegt, daar ga ik me hier op inzetten. En dat je ook in staat bent, zeker om ook vanuit de achtergrond, dat je inderdaad vaak in verdediging kan voelen, je daar omdraait en denk je, nee, ik ben wie ik ben en mijn identiteit is belangrijk. En dat willen ook heel veel mensen ook in de wijk. Ja, zeker. Zeker. En wat ik merk in de wijk, en dat is al wat ik doe. Ik bedoel, ik heb lessen gegeven, workshops gegeven, dus, theaters gedaan, gewoon in verschillende steden, gewoon binnen en buitenland. En dan, ik bedoel, als ik buiten de deur kijk, zie ik gewoon in mijn eigen wijk dat bepaalde dingen gewoon nodig zijn. Dus dan denk ik van, oké, nou laten we gewoon eigenlijk iedereen bij elkaar brengen en gewoon verhalen laten vertellen. Want ik denk dat dat belangrijk is. Dat is zeker belangrijk. Dat mensen gewoon de verhalen van de mensen horen en empathie krijgen voor elkaars verhaal. En dan kan je op zo'n moment kan je gewoon de beste keuze maken die ten voordeel is voor... Verbinding is belangrijk, ook in zo'n wijk, hè? Ja, en ook nog het besef dat wij een toevoeging zijn aan deze maatschappij en niet een onderdeel. Leg even uit, want Kijk, op het moment dat je een onderdeel van de maatschappij bent, dan ben je just een consumer. Vanuit mijn perspectief. Ja. Corporaties, vanuit mijn inzicht dan, ik weet niet of ik het goed heb, maar corporaties draaien eigenlijk wat de wereld eigenlijk doet. Gewoon communities en van alles nog wat. En op het moment, zeg maar, dat die mensen geen empathie hebben voor die verhalen die in de wijk zitten, maken ze ook geen keuze, zeg maar, die ten voordeel is voor de mensen. Op Zuid, huizen worden duurder, die worden gewoon helemaal platgelegd. De bewoners, oud-bewoners, die zijn gehecht aan de emotie dat ze jarenlang hebben gebouwd. Maar dus, zo ziet een corporatie niet, want die hebben geld geïnvesteerd. En als je geld investeert, dan wil je gewoon winst terug. Ja. Dus als ik het goed begrijp, hè, we hebben nu een probleem. Want heel veel van onze mensen gaan niet stemmen. Is het zo dan dat die mensen ook niet meekrijgen, dus er wordt geen empathie gecreëerd, dus vanuit, doordat er geen representatie is, wordt er niet geen connectie met die doelgroepen gemaakt? Nou, ik denk dat ook de wijze waarop politiek wordt gevoerd misschien ook wel heel erg ver van ons en onze cultuur afstaat. Ja. Daarom vind ik ook zo mooi wat Hans ook zegt. En ik, vanuit mijn cultuurportefeuille heb ik eigenlijk vanmiddag ook nog aan een motie te werken om een motie in te dienen die dus ook een beetje daarover gaat. Die bevestigt dat cultuur eigenlijk te maken heeft met identiteit. En in staat is om ook te verbinden en aan de basis zou moeten staan. En op het moment dat je dus dat ook erkent, en ik denk ook dat het de wijze waarop je ook denkt en handelt en ook doet, ook samenhangt met jouw culturele en creatieve achtergrond en een artiesten insteek, dat jij dus op zoek bent naar verhalen. Ja. En verhalen creëren aandacht en verhalen krijg je het gevoel van Dat je erbij het gaat over mij. dat je bij En dat hoort. is eigenlijk wel heel mooi. En ik hoop dat de advies daar Koen gewoon vaker zal uitnodigen. Want het doel is te zorgen dat onze groepen inderdaad ook bij de verkiezingen meedoen. Dat ook. En op het wijkniveau, of op het stadsdeelniveau, of op een gemeenteniveau, of op het landsniveau. En ik denk dat het heel erg goed aangemoedigd kan worden door vanuit inderdaad initiatieven vanuit de wijk, dat je dus veel concretere verhalen kan maken. Maar ik zeg eerlijk gezegd, ik ben natuurlijk nog een heel vrij jonge Tweede Kamerlid. Ik doe het bijna een jaar. Ja.
Maar ik heb echt gewoon het eerste jaar gemerkt dat het gewoon heel schadelijk is geweest dat de coronamaatregelen gewoon heeft beperkt dat we contact hebben kunnen afleggen, dat we mensen hebben kunnen spreken. Want ik vind het ophalend van verhalen. En ook elkaar oordelen eigenlijk. Ook. Ja. Maar het is heel belangrijk, want kijk, je bent vertegenwoordiger van een groep mensen. Hè? Dus je moet ook weten wat er onder de mensen... Natuurlijk, je bent volksvertegenwoordiger. Ja, je bent volksvertegenwoordiger. Je bent wijkvertegenwoordiger, je bent volksvertegenwoordiger. Dus je hebt een verantwoording die je af moet leggen aan de mensen. Of ze nou voor je hebben gestemd of niet voor je hebben gestemd. Klopt. Ze moeten kunnen volgen wat je doet, waarom je het doet, waarom je iets niet doet. Of waarom je iets hebt besluit om het niet nu te doen, maar later te doen. En dus is contact. En heel fijn dat je natuurlijk digitaal kunt ontmoeten. En met digitale overleg tijdens deze afgelopen 2 jaar dat heb deels kunnen compenseren. Maar het neemt het niet geheel over. Ja, tastbaarheid. Contact en tastbaarheid is voor mij belangrijk. Dat is voor mij ook belangrijk. Ja. En dus de verhalen, dus ik vind het belangrijk als je een inbreng hebt in de Tweede Kamer of een debat voert, is het belangrijk dat je dat voedt met verhalen. Gewoon vanuit het hele land natuurlijk. Ja. We hebben een publiek hier, mensen. Laten we even kijken of zij dan vragen hebben. Goedenavond. Zijn jullie nog wakker? Ik heb wel een vraag. Ik hoorde telkens over verhalen opmaken. En in het leven bestaat er een soort verwachtingspatroon. Op het moment dat je het verhaal gaat ophalen bij die mensen, wat verwachten die mensen van jou? Dat je met die verhaal gaat doen. Als je weet daarnaast dat je verhaal kan aanhoren en luisteren. Maar als je niks met het verhaal kan doen, dan heb je een verwachtingspatroon gecreëerd in iemand. Waar je die persoon niet kan helpen. Klopt. Kijk, voor mij is het niet alleen zeg maar naar de gemeente gaan en de verhalen vertellen. Voor mij is het, omdat ik zo'n creatieveling ben, zou ik graag die verhalen ook in mijn stukken doen. Want ik heb een eigen organisatie, Passion and Skills, waarvan ik gewoon vanuit de Afro-Caribische vorm alles doe. En hoe, bijvoorbeeld, ik noem een van de concepten, Stoppa. Dus gewoon ontmoeting. Letterlijk het feit dat wij in het weekend naar Salinja gaan en dan gaan we ontmoeten en dingen ontstaan vanuit zo'n manier. Ga ik in gesprek met makers vanuit verschillende achtergronden. Daar heb ik gewoon op Zuid heb ik georganiseerd, waarvan ik gewoon een half Indonesische, half Nederlands, een half Chileense, half Nederlands, andere een Curaçaoenaar tussen haakjes die in Nederland is geboren. Maar hij voelt zich geen Curaçaoenaar, omdat Curaçao ziet hem niet als Curaçaoenaar. Snap je wat ik bedoel? Dus, en dat zijn de verhalen die ik zeg maar verzamel. En die collectief is en waarvan iedereen zichzelf daarmee kan relaten. En de gedachtegang kan veranderen. En niet zozeer zeg maar dat ik verwacht van de ene dag naar de andere dingen kunnen veranderen. Maar als ik gewoon in een onbewust al iets kan neerleggen, dat iemand daarover kan nadenken, voor mij heb ik mijn doel bereikt. Dus voor mij, of ik in de wijkraad zit, ja of nee, heb ik mijn doel bereikt dat mijn poster en mijn foto die daar staat en mensen rekening mee houden van, oh, hij komt daar vandaan. Dit zijn gewoon de mensen waar ik rekening mee moet houden en waar hun verhalen ook belangrijk is. Ja, maar ik zeg het niet voor dit, omdat ik vind, kijk, mensen zoeken een vertrouwenspersoon. Ja. Ze zien in jou als vertrouwenspersoon. Ja. Dat snap ik. Hun problemen, ik ken Zuid heel goed, ik werk al 20 jaar op Zuid, ik weet precies wat gaande is. En er zijn heel veel sociale problemen, financiële. Zeker. En het is goed op het moment dat je als vertrouwenspersoon zo bent benaderd, dat je een beetje richting gaat geven. Je kan hun probleem niet oplossen, maar je kan hun duwen in de goede richting. Weet je wel? Zeker. Dat is wat essentieel belangrijk. Dat bedoel ik. Ja, nee, maar ik snapte jou. Alleen wat ik zeg, mijn beweegredenen is, ik wil verhalen van mensen naar anderen gewoon aan elkaar. Dat iedereen gewoon elkaars verhaal hoort. En dat je gewoon
de empathie creëert tussen elkaar. Want als wij onderling empathie met elkaar hebben, dan... Dus dat je met elkaar gaat meeleven, dat je gaat begrijpen wat dan er bepalen wij wat er gebeurt overal. Ja. Want nu wordt er alles gewoon voor ons bepaald, maar omdat wij niet gezamenlijk zijn. Maar het is een heel belangrijk begin, denk ik, inderdaad, om te werken met empathie. Want weet je, wil je problemen oplossen, kan het alleen maar samen. Ja. Zeker in een Zeker. verdeelde samenleving, waar iedereen zijn eigen mening heeft. De 101 verschillende politieke partijen, die hebben allemaal hun eigen ideeën. Maar als er een probleem is, moet je het wel met elkaar besluiten nemen. Dus op basis van empathie is er in ieder geval meer bereidheid om naar elkaar te luisteren. Maar daarbovenop, dat begrijp ik wel, dan zou je ook adviseren, hè, als je ook start van, en dat was voor mij bijvoorbeeld ook afgelopen jaar, ook de jungle waar ik in terecht kwam van de Tweede Kamer. Van welke instrumenten zijn er? Hoe moet ik dat aanpakken? Ja, en Hoe ligt het politieke landschap ervoor? Met wie kan ik een bondgenootschap aangaan? Wie gaat mij laten vallen en wie gaat mijn nek eraf halen omdat het politiek meer zinnig is voor hun? Weet je wel? Dus ga je ook inkomen. Ja, maar dat heb ik ook nu al gemerkt bij een debat. En toen dacht ik van, oké, dit is zo strijdlustig. Maar ik ben niet om competitie te hebben met de collega's, want ik zie de collega's als collega's. Maar ja, soms in de politiek is dat... Ja, maar dat creëren wij zelf. Want als wij gewoon een neutrale basis creëren naar elkaar toe, van hé, waar sta je voor? Oh, oké. Maar dan heb je één politieke partij nodig die het allemaal zelf doet. Nou, kijk, bijvoorbeeld in de wijkraad, wat ik heb gemerkt. Politiek moet wel schuren. Ja, Dat is de klopt. essentie van Zo hou je elkaar ook scherp, hè? Dat is de essentie van Ja. politiek. Maar het is... Dat er verschillende ideeën zijn. Maar wat ik vind, het moet niet emotioneel worden en competitief worden. Het moet gewoon, dit vind ik gewoon dat ook daarbij moet zijn. Op het moment dat we telkens op een competitieve manier met elkaar blijven omgaan, niks wordt gewoon opgelost. Ja, ik begrijp wat je bedoelt, maar... Maar je gaat wake-up call krijgen dat er toch af en toe competitief gedrag Ja, zal zijn. ja. Daar zal je gewoon mee moeten dealen. Klopt. En dan komt het niet uit. Ik vond het ook gewoon vreselijk moeilijk. Maar dat je het doet vanuit inderdaad zoiets van empathie. En ik ga op zoek naar datgene wat ons bindt. Om van daaruit de verandering in te zetten. Denk ik gewoon dat een hele belangrijke basis grondhouding is. Die belangrijk is en die ik zelf ook heb. Ja. Maar bijvoorbeeld, op een gegeven moment moet je ook kijken van als er een probleem is. En dat heeft te maken met sociale omstandigheden. Of met geld en middelen. Of die er wel zijn of die er niet zijn. Bijvoorbeeld het voorbeeld, vorig jaar bijvoorbeeld het sociaal minimum op Bonaire, Saba zitten stages. Is al jarenlang gewoon te laag. Wordt elke keer gezegd, ja we gaan eraan werken, maar ondertussen is er weinig vooruitgang. Gaan de kosten van het levensonderhoud alleen maar mega omhoog, hier in Nederland ook, by the way. Zeker nu wat er allemaal gaande is in de wereld tussen Oekraïne en Rusland en alle tekorten qua energie. Maar daar nog erger. Weet je? Dus dan denk ik, oké, hoe kan ik het aanpakken om het wettig minimumloon te gaan verhogen? En dan heb ik wel het voordeel dat ik dus lang in de publieke sector heb gewerkt. Dat ik denk, oké, laat ik eens eventjes in deze wet duiken. Wat zegt die? Bijvoorbeeld de wet in Nederland zegt dat je 2 keer per jaar het wettelijk minimumloon kunt verhogen. Maar dan kom ik er ineens achter, op Bonaire en Saba-stages kan je het maar 1 keer per jaar veranderen. En dat is 1 januari. En we zaten te wachten met het demissionaire kabinet. Dus toen heb ik toch een motie voorbereid. Maar dat is hard werk. Weet je? Ik dacht, ik wil dit eruit halen. En dan moet je onderhandelen met iemand die eigenlijk denkt, het hoeft het niet. Of het kan nog wel een jaartje wachten. Die heeft geen empathie voor elkaars Ja, verhaal. ja, klopt. Maar Jorien, empathie of een andere mening. Ja, andere mening. Jorien, jij gaat me vragen. Ja. En ik hoef bijna geen vragen meer te stellen, omdat je alles al beantwoordt. Maar ik had een vraag van, je bent sinds maart 2021 lid van de Tweede Kamer. Maar hoe voelt het om als koninkrijkskind lid te zijn van de Kamer? Je hebt net uitgelegd het mooie werk dat je doet.
Maar Ja. hoe voelt het om als Ja. koninkrijkskind Kamerlid te zijn? Ja, nou, ik ging die verkiezingen in waarin ik zei van het is geen luxe, het is een noodzaak. En dat ondervind ik ook nu. En dat het soms niet makkelijk is, zeker omdat ik echt de afgelopen jaren op de eilanden ook heb gewoond. Waardoor ik echt het gevoel vanuit de eilanden soms hier in Den Haag ervaar van er is weinig aandacht voor. Het is 8.000-9.000 kilometer verderop. Ja. All politics is local. Dus de Nederlandse politiek, zeker tijdens de pandemie, is alleen maar over lokale issues. Dus ook komt ze weer met haar koninkrijk. Is wel eens een sentiment. Ja, dat geeft het Caribisch gebied niet. Daar heb je er weer. Weet je, dus maar het is echt nodig. Maar oké, nu komen we het gedeelte dat representatie juist. Daarom is representatie heel belangrijk. Ja. Want doordat we iemand hebben in de Tweede Kamer, Ja. kunnen we deze punten laten agenderen of kan je moties indienen waar rekening wordt gehouden door. Ja, zeker. En dat, we hebben vorige week weer een eerste debat gehad. Er werd net al inderdaad gezegd van de consensus Rijkswet Caribische Ontwikkelings- en Hervormingsorganisatie wordt een mouthvol. Maar dat is een heel belangrijk thema natuurlijk dit jaar in 2022. Zeker nu dat de wet formeel aanhangig is gemaakt. En ook bij de staten van de 3 Caribische landen ook ligt. Heb ik ook gezegd van die COHO is een vehikel voor hervormingen. Om duurzaam Caribische eilanden sociaal-economisch te versterken. Ja. Dus ben ik dan begonnen met een eerste debat aanvraag. Weet je wel, ben ik wel degene die dat als eerste aanvraagt. Omdat er op dit moment heel veel politieke partijen zijn die zeggen, koninkrijksrelaties komt er een beetje bij. Ik moet me bezighouden met een coronadebat, of ik moet me bezighouden met een toeslagenaffaire, of ik moet me bezighouden met nu de Europese zaken of de spanningen rond Rusland en Oekraïne. Dus dan komt het erbij. Dus dan ben ik wel blij dat ik wel in staat ben om wat explicieter te agenderen. Dat is het voordeel van representatie. Ja, klopt. En je hebt ook Caribisch Netwerk van D66 die je zo nu en dan helpt. Ja. En ook andere leden die het belangrijk vinden dat punten voor de Caribische delen van het Koninkrijk worden geagendeerd. Ja, we hebben natuurlijk D66'ers, jij en ik. En we hebben inderdaad natuurlijk D66 Caribisch Netwerk opgezet. Ik blijf altijd zeggen van ik vind het ook belangrijk dat de mensen op de Caribische eilanden er onderdeel van zijn. En dat komt vanwege het democratisch deficit. Weet je, er zijn beslissingen die hier in Nederland worden genomen die impact hebben op de Caribische eilanden en landen. Ja. En dat maakt dat je dus extra als D66 of welke politieke partij dan ook meer je best moet doen om ervoor te zorgen dat je je oor te luisteren legt bij datgene wat er daar gebeurt. Ja. Ik bedoel, alles met betrekking tot Venezuela, die nu ineens weer gaat draaien, bijvoorbeeld. Dat is het grootste oliebassin, is daar, weet je wel. Ik bedoel, Curaçao kunnen zwaaien naar Venezuela. En ondertussen gaat Venezuela met Verenigde Staten nu praten. Weet je, dus wat voor impact heeft dat? Voor de dat betekent dat bijvoorbeeld ik ook zou zeggen, en we hebben een staatslid ook hier gezegd van, de minister van Buitenlandse Zaken is ook de minister van Buitenlandse Zaken voor elke inwoner op Curaçao, Aruba en alle eilanden. De minister van Defensie. Ook. Nou, ik zeg nu zelfs ook, het draait om. Ik vind het eigenlijk ook wel belangrijk dat de Caribische landen dus zelfstandig worden. Zeg ik ook, maar de minister van Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking is ook de minister van Buitenlandse Handel voor Curaçao en Buitenmarkten. En dat betekent dat als Curaçao, Aruba of Sint Maarten zeggen, we willen ons economisch diversificeren, we willen gewoon niet alleen maar afhankelijk zijn van of olieraffinaderij of van toerisme of wat dan ook, maar meer kansen geven. En die zijn er. Dan laten we de minister van Buitenlandse Handel dat ook horen. En laat buitenlandse missies in Zuid-Amerika of in Colombia of waar dan ook plaatsvinden, waar gewoon de minister-president van de Caribische landen bij aanwezig zijn. Maar het gaat niet vanzelf. We moeten de Caribische landen, en ik ga ze daar prikkelen en pushen. Ik bedoel, ik heb een goede relatie inderdaad met statenlid Marcelina. En weet je, die is ook altijd bezig met de koninkrijksbrede ontwikkeling. En het is goed om
om dat aan te jagen. En ik bedoel, ik zat laatst bij Nieuwsport, toen ging het over Free Press. Ik had een tijdje, had ik ook media en klopt. Ja. Ging het over Free Press. En toen werd er ook daar heel nadrukkelijk gezegd van, nou ja, Nederland, of het Koninkrijk der Nederlanden, is het Europese land dat dichtst bij Zuid-Amerika ligt. Het grootste buurland. Het grootste buurland van Venezuela, van Colombia. Dus als er wordt gesproken bijvoorbeeld over de erosie van democratie, de dictatoriale ontwikkelingen in Zuid-Amerika, journalisten die onder druk komen. Wat zeg je? Cultuur ook. Cultuur komt ook onder druk. Ja, mensen worden ook. Nou ja, nu zeker. Dat zie je ook in Rusland. Alle artiesten die hun Nee, maar ook, worden ook. maar ook wat je zegt, gewoon dat wij gewoon de grootste plek zijn. Die gewoon, eigenlijk, we zijn een verbindingsplek, vind ik. Nee, maar echt, wat je net zei, gewoon eigenlijk de grootste aanknopingspunt gewoon tussen al die landen. Curaçao en aan die eilanden is gewoon op cultureel gebied en verhalen en van alles nog wat eigenlijk de center van alles. Ik bedoel, daardoor hebben ze Zo moet je denken. Het is een mengelmoes, hè? ja, en hoe rijk ons gemeenschap is zo rijk aan dingen. Ik treffel heel veel. En ik zie super veel dingen dat wij kunnen doen, maar wij moeten gewoon, als wij onze mensen eigenlijk kunnen opvoeden, dat wij business-wise denken, dat wij onszelf verkopen, want we zijn een lopend bedrijf. Ja. Letterlijk. We zijn allemaal een lopend bedrijf. Dus daardoor dan schrijf je je naam op bij het stadhuis. Je krijgt gewoon een nummer. Dat is gewoon eigenlijk je KVK-nummer. Dus wat jij allemaal als voeding neemt, dat zal jou eigenlijk succesvol maken als lopend bedrijf. En op het moment dat wij onze mensen op die manier gewoon opvoeden, cultureel gebied, gewoon in de farmaceutische industrie, in allerlei vormen, denk ik dat we de meeste van onze eigen mensen gaan trekken. Want wij zijn gewoon een roosboera die eigenlijk, die eigenlijk elke element van de wereld eigenlijk kunnen omzetten in een goede business. Ja, Ray Nettelvoort heeft wel, dat is een groot denker van de Caribische landen. Ik weet niet of hij van Grenada of van een van de Engelstalige eilanden was. Hij heeft denk ik ook een literatuurprijs van de Nobelprijs gewonnen. Maar die heeft ook de essentie aangegeven dat Caribische mensen zo ontzettend multidenkend zijn vanwege verschillende culturen die daar in de melting pot samenkomen en die geven inderdaad die gelaagdheid in het denken en het handelen aan. Als ik daarnaar kijk, het triggert mij niet om te denken in mogelijkheden en niet in belemmering, omdat wij zo reaching point hebben. Ja, infinity, nou, mooi. We hebben vragen van de zaal en we gaan het zometeen weer terugbrengen naar de lokale verkiezingen. Want daar gaat het uiteindelijk om. Deze komende 2 dagen. Toestemming van onze volgende gast, die net gezegd, we gaan zo belangrijk. Je mag even doorgaan. We hebben hem geschoold vanuit woensdag. Dus je mag doorgaan. Het is de minister van Onderwijs, C. van Nijdoorn. Die zei, hij is ook aan het kijken. Ik vind het belangrijk om dat dit aan de gang gaat. Ja. Dus je krijgt die ruimte ervan. Okay. We hebben een vraag. Oké, ik heb een vraag voor jullie. Heel belangrijk trouwens. Bij het aantreden van het kabinet Rutte. Kabinet Rutte, hoeveel is het? 4. 4. We gaan zorgen voor een gelijkwaardigheid met de landen, eilanden. Is nu een pad gevallen of wat is precies antwoord? Ik denk het niet. Goeie vraag voor jullie. En ik weet dat wij vanuit D66 heel veel mooie plannen hebben voor het Koninkrijk. Dus Jorien,
Ja, ik vind het raar dat het nu wordt gesproken over gelijkwaardigheid. Terwijl we zijn jaren partners van elkaar. Ja. Dat bedoel ik. Ik denk, je gaf net al aan van dat verwachtingsmanagement heel erg belangrijk is. En dus kijk, zoiets als gelijkwaardigheid is natuurlijk een groot begrip waar je heel veel of heel weinig in kunt zien. Het kan een containerbegrip zijn, maar dat die ook bij kan dragen tot verwarring. Ik denk dat we inderdaad, precies wat u er inderdaad aangeeft, van dat we trots mogen zijn dat wij coalitiepartners zijn, dat wij ook hebben bijgedragen aan het tot stand komen van veel grotere ambitie met de Caribische landen. Maar dan is er een onderscheid tussen de Bonaire, Saba, Statia en de Caribische landen. Dus als we praten over gelijkwaardigheid, zie je ook dat het woord wederkerigheid erin komt. Dus dat zijn dingen die wel vaak aan elkaar worden gekoppeld. Dus met andere woorden, ik maak een afspraak met jou. We maken een afspraak met elkaar, kunnen we zorgen dat we afspraken dan ook nakomen. Is bijvoorbeeld voor de Nederlandse cultuur een heel belangrijk aspect. Gelijkwaardigheid in concrete zin, als je kijkt naar het coalitieakkoord, zie je een paar dingen. Dat Nederland bereid is en meer gaat inzetten om er ook voor te zorgen dat een versterkte sociaal-economische start van de Caribische landen, als ik het even daarover heb, mogelijk is. Dat betekent bijvoorbeeld ook dat groeifondsen ook opengesteld zullen moeten worden, zodat inderdaad er ook meer investeringen bijvoorbeeld mogelijk zijn. Maar dat betekent ook dat als er wordt gesproken over, waar we het net al even voor het programma begon, over besluitvorming van consensus reiswetten of reiswetten. En dat er dus democratisch tekort is, dat we dus bijvoorbeeld ook hebben gezegd, laten we er ook democratisch ervoor zorgen dat als wij allemaal een Europees paspoort hebben, ook de mensen in de Caribische landen, maar die moeten zich registreren om deel te nemen aan de Europese verkiezingen. Ja. Dat betekent dat je drempels opwerpt, waardoor mensen daar die kunnen doen. Nou, dat is bijvoorbeeld de ambitie uitgezegd, die registratieverplichting moet worden weggehaald. Dat is 1. 2, er is ook gezegd dat als het gaat om een vorm van speciaal gedelegeerde en stemrecht, om dus te werken aan dat democratisch deficit, waardoor dus dat het wordt geminimaliseerd. Dat is een tweede punt om te werken aan gelijkwaardigheid. Als je dan kijkt naar Bonaire, Saba en Sint-Eustatius, dan gaat het over gelijkwaardigheid die nog veel verder zou moeten gaan. Er is natuurlijk met Bonaire, Saba en Sint-Eustatius zijn bepaalde Antilliaanse wetten overgenomen. Dat is de basis geweest voor Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. De vraag is of dat zo moet blijven en waar dat moet worden aangepast. En dat is waar veel meer aandacht uit moet gaan. Ik heb daar ook een debat over het besturen met de Bonaire en Saba op aangevraagd, omdat daar al 1,5 jaar allerlei rapporten over liggen die zeggen dat moet worden aangepast. Er moeten dus met andere woorden voorzieningen komen, waardoor dan niet alleen het gevoel, maar ook het feitelijk onderscheid tussen burgers hier en burgers op Bonaire en Sint-Eustatius wordt geminimaliseerd. Dat betekent dat je moet kijken naar investeringen in het onderwijs. Dat betekent dat je moet kijken naar investeringen naar de zorg. Dat betekent dat je moet kijken naar investeringen naar sociale zekerheid. Het feit dat daar bijvoorbeeld geen werkloosheidsuitkering is en hier in Nederland wel. Dat komt ook omdat op de Antillen bestond dat niet. Maar dus nu krijg je dus die vraag, omdat het op de Antillen Curaçao niet bestaat, betekent niet dat het op Bonaire en Sint-Eustatius ook niet kan bestaan. Maar onderdeel van Nederland moet het misschien wel. Zo komen die vraagstukken na 10 jaar, sinds de ontmanteling van de Nederlandse Antillen, komen die dingen hard terug. Ja. Hard terug. En dat zijn dus die zaken met gelijkwaardigheid. Onderscheid tussen burgers moet minimaal. Daar wordt Nederland ook internationaal op aangesproken. Ook internationale United Nations organisaties zeggen, maar wacht eens even. Als wij een bepaald onderzoek doen, dan kan het niet zo zijn dat een jongere of een kind wat in het onderwijs zit daar of hier, dat daar verschillende mogelijkheden zijn. En dat niet op basis van die gelijkwaardigheid wordt gehandeld. Dus met andere woorden, waar je wieg staat, bepaalt hoe je uiteindelijk kansen krijgt in het leven. En dat zijn dingen die... Goeie antwoord. Ja. We hebben nog een vraag van de heer Merceline. Ja, first of all, congratulations. Het is echt een historische avond, vind ik. Dat je op alle lagen, dus in alle niveaus, zoals ik al heb gezegd,
van wijkraad, van Tweede Kamerlid en statenlid. Dus het is een koninkrijksavond dat je hebt voor als gemeenteraadskandidaat June, dat je hebt kunnen organiseren. Het is echt een avond. En wat er belangrijk is, en als je het ook ziet, representation really matters. Ja. Maar we zitten al jaren binnen het Koninkrijk. Vinden jullie dat onze mensen, de Caribische, want we zijn allemaal Nederlanders, maar je wordt toch beseft als een Caribische Nederlander. Ja. Vinden jullie dat de Caribische Nederlanders eigenlijk een comfortzone gevoel hadden dat ze niet betrokken waren binnen het politieke proces, het democratische proces van het Koninkrijk? Hebben jullie het idee dat, want het is een unieke situatie dat we nu in zitten, en daarom ben ik ook hier, dat we gewoon zoveel, het is echt niet zoveel, maar voor de eerste keer dat we meer dan 23 Caribische Nederlandse kandidaten hebben voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar is het niet 2022? Dus didn't we let so much happen to us before we became proactive? Dus dat is eigenlijk mijn vraag. Ik denk wel dat je ergens moet beginnen. Hè? Nu hebben we, ik werd gebeld van de week door een journalist en die zei tegen mij, hij was verbaasd. Want hij telde meer dan 15 kandidaten met Caribische afkomst. Dus voor het eerst is dat echt belangrijk voor heel veel mensen geworden. En ik denk dat doordat wij nu hier een stap naar voren hebben gezet, dat er veel meer gaat komen. Maar de vraag is, aren't we in the sense a little bit too comfortable? Jorien komt na hoeveel jaren weer terug met een Caribische achtergrond. Laten we zeggen, we hebben Samira Rafaela in de Europese Parlement de eerste keer dus in 2019. Wat moeten onze mensen hebben op de besef dat we gewoon onze mensen meer moeten steunen? Dat wij gewoon altijd met elkaar, want je ziet het niet bij de Marokkanen, de Turken, de Surinamers. Het verschil is zo groot dat wij gedeelte zijn van het Koninkrijk, maar zo weinig representatie hebben. Op alle gebieden. Ja, op alle gebieden. Dus daarom vraag ik. Ik ben dus een politici, ik ben een journalist. Ik stel de vraag wat korter. Ja. Nee, I don't want to say that. Lopen we niet af. Wellicht. Ik denk dat je, we gaan zeker mevrouw Marshall misschien ook wel de gelegenheid geven om iets over te zeggen. Vind ik ook wel interessant. Maar ik denk dat er sociaal, cultureel, antropologisch waarschijnlijk redenen zijn te vinden in waarom de dingen zijn gegaan zoals ze gaan. Een van de prikkels waarom ik het bijvoorbeeld mezelf ook heb ingezet, is dat daar bijvoorbeeld in Nederland werd het stemrecht van 1919, dat vrouwen en mannen actief kiesrecht hadden, wordt hier heel nadrukkelijk gevierd. En ik was in 2019 als volmachtigminister in Nederland. Ik liep door het Binnenhof en ik zag al de verhalen. Er was een hele mooie tentoonstelling was er gecreëerd. En toen stelde ik me eigenlijk de vraag van, toen was mijn grootvader geboren op de Antillen. Mocht hij dan stemmen? En die vraag heb ik ook gesteld bij de dialooggroep Slavernijverleden. En als je die vraag stelt, waar Nederlanders bij zijn, worden ze ineens heel oncomfortabel. Omdat ze dan denken, daar heb ik eigenlijk nooit over nagedacht. Nou, en ik weet inmiddels, want ik ging er ook gelijk induiken. Dus het antwoord is nee. Democratische rechten, die bestonden in de koloniën voor 1954 niet. Ja? En pas in de jaren 40 begon het op Curaçao en haar kolonie en in Suriname enigszins te ontstaan. Dat betekent dus dat ook al hebben wij de verhalen van onze grootouders, die zeggen van gemeenschapsvraagstukken worden in het huis of in de tuin of op je porch of op je veranda
of onder de Sandbox Street, zoals ik tijdens mijn medenspeech zei. Onder de Sandbox Street, dat was de plaats waar mijn grootvader de problemen in de wijk oploste. Weet je, dus dat is alles wat je had. Maar tegelijkertijd moeten we wel zeggen dat de samenleving in Nederland zit in elkaar met wijkraden, gemeenteraadsverkiezingen en ook het Rijk. Dus met andere woorden, democratie krijg je ook op een andere manier voor. Ja. En als dat niet zo was in 1919, dat dus de burgers van de koloniën van Nederland werden dus niet als Nederlandse burgers gezien. Precies. Daar komt het gewoon op neer. Ja, het waren koloniën en daar waren dus niet het actief stemrecht en kiesrecht was daar niet van toepassing. En dat bevestigt dus dat de principes en de ontwikkeling van hoe kijken wij aan tegen thema's als vrijheid, democratie, gelijkheid, hebben wij nog Jong. Ja, jong, ik ben heel voorzichtig, want ik word heel allergisch. Als ik in een Tweede Kamerdebat zit met zo'n partijen die noemen, maar die gaan zeggen, het is één familie en wij zijn ouders en eiland en kinderen. Ja. Dan gaan we de haren in zo'n reishuis. Zo wil ik gelijk in. Maar ik begrijp wat je bedoelt. Maar ik laat in ieder geval zeggen, de democratie en dus de verhalen van wij lossen zaken andersom, dat is ook een waarheid. En het democratische stelsel is een overwegend Nederlands stelsel, wat ook op Curaçao van toepassing is, en op Sint-Maarten en op Rome. Dat is een Nederlands stelsel, wat vanwege het koloniale verleden daar is geïncorporeerd. De vraag is, past het goed bij de bezijn? Dan moet je dat aanpassen. En ik weet niet of ik nou heb geantwoord naar communicatie. Ik weet precies wat ja. Want dat is de realiteit. Ja. En dit is empathie. Dit is het mooie van deze avond. Het is uniek. Want dit hebben mensen niet. Dit begrijpen mensen niet. Hoe het in elkaar zit en hoe moeilijk het is ook voor ons. Ja. Binnen het proces dat we zijn Nederlanders, maar we zijn ook niet Nederlanders. Ja. Dus het is zo. Ja, maar het ding is ook, hoeveel weten wij van onszelf en hoeveel weten Nederlanders eigenlijk van zichzelf om van ons te weten? Snap je? Dus als je vanuit ik bedoel, ik neem dit vaak, en ik zeg dit vaak, jullie kennen de Willie Lynch letter, zeg maar, wat the making of the slave. Er wordt letterlijk gezegd dat families werden uit elkaar gebroken en overal verkocht. Willie Lynch letter, hij is een Engelsman. Hij komt hier vandaan. Deze buurt, ongeveer. En zij hebben deal met Nederland gemaakt, bijvoorbeeld met Suriname. Hebben ze Suriname omgewisseld voor Amerika. Hij kwam met het concept omdat de slaven gingen opstaan omdat ze wisten waar ze vandaan kwamen. Dus toen hebben ze, ik zie het als een businessplan. Want dan heb je directeur, manager, en zo is onze gemeenschap gewoon in elkaar gezet. Dus we still in de slave system. Alleen vanuit een andere vorm wordt het gedaan. Maar nog steeds onze educatie en van alles nog wat. Kom op, wij maken geschiedenisboeken open. En wat zien wij? Een blank, een witte, die eigenlijk een zwarte vanuit Afrika wordt gehaald. Dus in je onbewust gaan onze kinderen opgevoed worden dat ze minderwaardig zijn. Hier in Nederland is het net andersom. Dat een witte cultuur een zwarte gaat zien als een minderwaardige. En dan hoor je nu nog steeds, wanneer elk kind begint met geschiedenisboeken. En daar, om even op terug te komen op dat Willie Lynch gebeuren. Willie Lynch zegt ook, dit heeft gewoon voor eeuwen gewerkt. Als het voor de slaven heeft gewerkt, heeft hij gewoon toch ergens eerder gewerkt. Hoeveel weten Nederlanders over zichzelf?
Ja, maar... Wij kunnen naar Afrika gaan en we kunnen informatie halen. Ja. Volgen jullie mij nog? Ja, zeker. Maar laten we even mevrouw Marten, die wilde reageren volgens mij al. Ja. Ik vind wat jij nu naar voren brengt een beetje te abstract. Want er zijn een heleboel mensen hier in Nederland die veel van Curaçao weten. Maar wij, ons traemos. Maar hoeveel weten wij van onszelf? Wat zeg je? Hoeveel weten wij van onszelf? Want Curaçao, daar is het verhaal niet begonnen. Er zijn een heleboel mensen die veel weten van Curaçao, geloof mij. Ik kom vanuit het onderwijs en als Curaçaose kinderen op school komen, weten ze veel waar ze vandaan komen. Geloof me, we kunnen het niet zo groot gaan maken. Alsof niemand het weet. Nee, dat zeg ik ook niet, eigenlijk. Nee, maar als je het zo hoort, dan denk je, hey, die kinderen weten niks. Ze weten het wel. Echt waar. Geloof me. Ik wou toch ook bij mevrouw komen, want we hebben al gesproken aan de telefoon. En wat mij zorgen baart, is het onderwijs. U weet, ik ben gepensioneerd weer, eigenlijk. Maar elke week hoor ik weer, wanneer kom je weer? We hebben 2 kinderen voor jou, voor de middle teaching. Geloof me, op dit moment in Nederland moeten wij rekening gaan houden met de kinderen die uit Curaçao komen, of de studenten. Daar ben ik heel erg bezorgd over. Ja. Want dat heb ik, misschien ga ik uit zijn richting, maar ik wil iedereen de kans geven om wat te zeggen. Maar Mary, even op de studenten, Jorien kan vertellen wat, want afgelopen, volgens mij een maand geleden ongeveer, heb je moties ingediend in de Kamer. En jij bent altijd bezig ook aan het knokken voor onze Caribische studenten, of voor alle Caribische Nederlanders. Nou, het was in ieder geval, ik was gewoon echt onwijs blij dat ik het tijdig in de gaten had. Want wat je niet moet onderschatten, en mevrouw Marsje ook niet, is dat ik ben geen onderwijswoordvoerder. Ten eerste is het zo dat als Caribische studenten naar Nederland komen, worden ze onderdeel van het Nederlandse onderwijssysteem. Ja. Dat is 1. En ik ben geen woordvoerder onderwijs. Dus een Tweede Kamerlid die heeft het over algemene problemen. Dus ik was ontzettend blij dat ik ineens zag dat er dus een speciaal kort debat was aangevraagd over Caribisch onderwijs en de Caribische studenten in Nederland. En ik heb toen gevraagd aan een woordvoerder onderwijs van mijn eigen partij, mag ik het debat overnemen? Want ik wil er iets extra's mee doen. En anders zouden anderen het misschien niet goed insteken. En toen heb ik inderdaad ingezet op twee moties. Daar is ook niet het laatste over gezegd. En dat komt terug. Wat mevrouw Marshall misschien weet, is dat er dus een soort 4 landen overleg is. Waar de ministers van onderwijs, dus van Curaçao, Aruba en Sint Maarten en Nederland, en dus ook de Nederlandse minister Dijkgraaf, die komen 1 of 2 keer per jaar bij elkaar. En die hebben, en vorige week waren ze hier, waarin ze dus gezamenlijk zitten en samen een agenda bepalen hoe ze ervoor kunnen zorgen dat het onderwijs van de Caribische studenten op de eilanden verbeterd kan worden. Dat is ook onderdeel van de hervormingsagenda. En dat is ontzettend belangrijk om inderdaad ook te horen van hoe wordt dat dan verbeterd. En wat is de investeringen die de landen er zelf in kunnen en moeten plegen. Want het is natuurlijk voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten, die zijn zelf verantwoordelijk voor hun onderwijsstelsel. Daar is Nederland niet voor verantwoordelijk. Om even het onderscheid te maken. Maar het feit dat er dus inderdaad het grootste deel van Caribische studenten nog steeds hier in Nederland komt studeren voor vervolgonderwijs, mbo of hbo of universitair onderwijs. Of nu zelfs ook, omdat het sociaal-economisch slechter gaat op de eilanden, komen steeds meer families ook eerder naar Nederland met jongere kinderen in de lagere of in de middelbare school.
zie je inderdaad dus dat die synchronisatie en de samenwerking wel moet worden verbeterd. Er is een 4-landenoverleg waarin dus wordt gezegd dat er niet meer moet worden samengewerkt. Betere aansluiting is ook belangrijk. Ja. Tegelijkertijd is er ook zoiets wat de Nederlandse minister van Onderwijs ook heeft gezegd, is dat ze studeren in de regio willen faciliteren. Want als je hier natuurlijk de meeste opleidingen zijn in het Nederlands. Ja. En als je Nederlands onvoldoende beheerst, dan heb je al gelijk 3-0 achterstand. En natuurlijk is het wel deels gecompenseerd, want in Nederland is ook een soort diversificatie gaande met meer Engelstalige opleidingen. Ik zie heel veel mensen van de bovenwindeilanden ook Engelstalige opleidingen. En dat doen ze best goed. En ook zelfs de mensen van Anouk, Curaçao en Bonaire, die doen ook soms Engelstalige opleidingen en doen het dan ook beter. Ja. Ze voelen zich veel meer thuis met Engelstalig. Dus met andere woorden, taal, instructietaal, is heel erg belangrijk om je doorstroom te stimuleren. Ja, wat makkelijker. Ik weet dat er op Curaçao is ook altijd een discussie over de moedertaal. Ja, klopt. Van ja, nee, en tot hoe ver, of onderbouw, bovenbouw, wel doen, niet doen. Dat zijn, ik weet ook mevrouw Kibbelaar, die heeft daar ook een heel expliciet altijd aandacht voor. Van, is wat met een te arme taal, ja dan nee. Die discussies zijn natuurlijk echt discussies die op Curaçao primair moeten plaatsvinden. En we hebben een paar mensen die er veel meer over kan vertellen dan ik. Maar de problemen hier zijn absoluut reëel. Daar kan ook nog meer vooruitgang in worden geboekt. Door versterking van het onderwijs op de Caribische eilanden zelf. En om bijvoorbeeld ook te kijken in hoeverre daar door middel van samenwerking veel meer aandacht op kan staan. Je hebt bijvoorbeeld gezien een samenwerkingsverband tussen een Mondriaan, MBO op Curaçao. Ja. Werkt dat? Hoe kan dat goed werken? Wat voor samenwerking? Dat zijn heel initiatieven om te gaan kijken of het gaat werken. Ja, en de informatie die overgedragen wordt ten voordele van de community. Ik denk dat dat ook belangrijk is. Ja. En niet zozeer alleen een samenwerking aangaan. Ja. Maar wat zijn de verhalen of de tools dat je gaat meegeven aan de volgende? Aan de bevolking. Ja. Die ten voordele is voor hun en voor de community. Ja, hoe bedoel je? Dus de andere invulling geeft aan het onderwijs? Ja, ik bedoel, je kan een opleiding daar zo neerzetten. Maar de community, wat ik vind, ik weet niet wat voor samenwerking het is. Hè? Dus het is geen oordeel. Het is meer vanuit, want vaak heb je samenwerking. Maar men gaat niet kijken wat de bevolking nodig heeft. En ik praat nu, en daarom vanuit de wijkraad ook, vaak worden gewoon beslissingen gemaakt zonder te kijken wat de mensen nodig hebben. Wat de mensen schreeuwen. En zo'n ding wordt vaak organisaties binnengehaald van, dit is een bekende organisatie. En komen, laten we inderdaad samenwerken. Wat een goed begin is. Ja. Dus ik praat er niet ik ben met je eens hoor. Maar gewoon even opletten. Van, ga niet kopiëren. Wat hier misschien werkt. Klopt. Maar niet per se op de Caribische exact, werkt. Want dan creëer je eigenlijk hetzelfde achterstand. Ja. Jij bedoelt dan het gesprek aangaan en kijken wat er nodig is. Wat de mensen nodig is. En dat vind ik ook bij het maken van beleid. Hè? Ja. Dus een beleid moet niet achter de computer gemaakt worden zonder in gesprek te gaan met de mensen die het betreft. Ja, dat is een belangrijk punt. Ja. Hebben we vragen? Ja, ik wil hier instappen. Vroeger hadden wij in de diverse steden stichtingen, noemde men dat. En als dat nu nog bestaat, is het makkelijk voor hun om de punten allemaal naar voren te brengen. Wat de bevolking, wat die wijk of die persoon nodig heeft. Dat was de 1-op-1 benadering bij die stichtingen. En die is totaal weggegaan. Uit Rotterdam is er geen OKA meer. Deze mensen zijn mensen die, want die werken er ook bij, toch? Die kunnen dan samen in die organisatie dan werken, zodat alles wat ze nodig hebben direct naar de gemeente gaat.
Ja, En dan krijgen ze de hulppakketten om die groep van mensen te helpen. Het was zelfs zo ver dat de één persoon in die kamer die doet de woningen. Mensen die woningen nodig hebben. De ander doet de problemen van scholen van kinderen. Dus elk facet had iemand die hun hielp. Ja. Die zijn allemaal weg. En dat brengt Rotterdam zeker ontzettend veel. Ja, en ook onder sms. Ik denk dat er nog dat is zeker waar, dat is veranderd de afgelopen 10 jaar. Ja. Dat je meer op jezelf bent aangewezen. Maar ik noem nog een aspect waar ik in ieder geval wel mee, wat ik heb gezien. En dat is dat, ik noem ze de free movers. Dus mensen die zelfstandig hier komen, dat percentage is echt toegenomen. Ja, dit is echt. En vroeger kwamen we allemaal met de bursalen en zo, van iedereen als groep bij elkaar. En dan had je zicht op wat er gebeurde, waar mensen waren en die begeleiding en die coaching. Maar als mensen zelfstandig maar ze willen. Maar tegenwoordig is het veel groter, hè? Ja, maar dat weet ik. Een familieleden van mij ook. Het hoeft geen probleem te zijn. Maar het kan als het lastig wordt. Kan je soms die steun missen. Ja. En het feit dat het jaar goed is gegaan, is alleen maar aan te moedigen. Was Maar er niet zijn ook makkelijk. mensen. Nee. Maar je kijkt waar je nu nog zit. Weet je. Ja. Dus daar heb je jezelf doorheen geduwd. Maar er zijn zeker Caribische jongeren die het echt moeilijk hebben. Ja, Die mega zeker. veel schulden hebben opgebouwd. Dat komt ook door het studiestelsel. Ja. Wat er natuurlijk Ja. nu is. Ja. In vergelijking met 10 of 20 jaar Ja. geleden. Ja. En dan begrijp je het niet helemaal. En ineens heb je een achterstand opgebouwd met studie. En is je leven dus wat dat betreft 2 of 3 keer zo hoog als een gemiddelde Nederlandse student. Die zijn studie kan afrondt. Want hier, je kunt niet het eerste jaar of de eerste 2 jaar bij je ouders blijven wonen. Je moet gelijk jezelf Ja, wonen. zelf Er wordt ook nog zelf eens geadviseerd dat je niet moet gaan werken bij het begin. Om eerst gewoon aandacht te besteden aan je studie. Dus ga je maximaal lenen. Nou, en dan blijf je ineens met een schuld van 50.000, 60.000 euro. Mooie formule. Mooie formule. Ik heb geleend en ik heb maximaal geleend en ook gewerkt vanaf het begin. Dus als ik nu terugkijk, dan denk ik, ja, ik kon zonder die lening. Maar Ja, goed. minder hè? Ja, ik kon Maar dat is dus wat dat betreft, wat mevrouw Marshall zegt, is dat er dus meer coaching en begeleiding is bij de afwegingen die je maakt. om Dat is een gewoon een beslissing te feit. nemen. Ja. Dat is gewoon een feit, maar het zijn ouders die hun kinderen met 2000 euro naar Nederland sturen, 3 tot 6 maanden bij een familielid onderbrengen en dan moest je het zelf uitzoeken En soms. dan bellen we Annie voor een huis. Dat ook, en soms gaat het goed en misschien in de meeste gevallen gaat het goed, maar het gaat niet goed genoeg. En dat is gewoon reden om wat dat betreft nog beter in te zetten. Er is een regiegroep opgezet, dat weet u hè, vanuit het 4 landenoverleg. Is er een regiegroep met de onderwijsinstellingen in Nederland die zich samen buigen over het verbeteren en ondersteunen van Caribische studenten. Is er niet ook een van de Nederlanden? Sorry? Het is een regiegroep van de Nederlandse onderwijsinstellingen. Dat is naar aanleiding van de brandbrief die de bestuurder hier van de Rotterdamse Hogeschool aan de minister 3 jaar geleden gestuurd. Ik kan het toch wel uitzoeken. Ik kan, Boormans. Ja, Boormans. Ja. Ja. We hebben nog een vraag. Hoe komt dat het percentage van onze mensen zo hoog is in financiële problemen zitten? En we praten zeker in die area dat we nu zitten, in Rotterdam-Zuid, centrum, hebben we heel veel families met heel veel sociaal-financiële problemen. En dit is niet van 5 jaar, dit is van jaren. Is het niet tijd dat wij de krachten gaan bundelen om een soort organisatie op poot te zetten dat we die mensen kunnen begeleiden en helpen? Want ik mis dat ontzettend veel. Waarom? Ik merk, iedereen werkt op zichzelf, te veel losse vlokken. En dat heeft geen richting. Weet je wel, iedereen, bijvoorbeeld budgetpaper, dat is een hele goede voorbeeld van dit geworden. Ja. We werken hier in een wooncorporatie. Iemand heeft schuld, die sluit zich aan een budgetbeheer. 6 maanden krijg je geen geld. Als ik de 7e maand ga vragen,
Ja, meneer of mevrouw zal een goed zien. Dus de budgetbeheerder. Dus die mevrouw die zoekt hulp. Die zit in een dubbelprobleem. Dat zijn alle situaties waarom. Omdat ze gaan zich aansluiten bij iemand die zich aanbiedt. Maar die persoon weet niet dat die persoon is te vertrouwen of nee. Maar die gaat gewoon in zee met zo'n persoon en die wordt gewoon bedonderd. Ja. Dus we hebben gewoon zoveel problemen. En ik wil het gewoon heel duidelijk maken. We moeten ook proberen een soort organisatie te maken, op te bouwen, ook in onze eigen taal. Ja. Want de taalbarrière En daar het grootste probleem is. Ja, en voor de mensen die zijn vergeten, ik ben kandidaat voor de gemeenteraadsverkiezingen, hè, nummer 10 op de lijst, laten we Maar een van mijn punten, Hendrik, is juist dat, hè, want onze mensen worden nu, die staan te ver van de besluiten die genomen worden in de gemeenteraad. Heel veel mensen zijn in problemen. Ik denk zelf dat het komt doordat men de nodige informatie niet snel kunnen vinden. En laten we eerlijk zijn, soms zijn die brieven te lang en ingewikkeld. Ja. En we zijn te trots om te vragen. We zijn te trots om te vragen. Maar daarom pleit ik voor, dat zal ik straks zeker doen vanuit mezelf, zal ik pleiten voor een informatielijn waarin mensen gewoon kunnen bellen en papiermens kunnen spreken. Ja. Want dan begrijp je welke stappen je moet ondernemen om geholpen te worden. Ja, maar dit heeft de Marokkaanse community ook. Dat zou niet zeggen dat je door bij de politiek. Ja. Dat zou je moeten afleggen met de regering. Dat staat nog een beetje vast. Dat is een collectief. Dat zou een hele goede zijn. Ja. Nou, Dus ik denk dat het een heel belangrijk voorbeeld is en een hele concrete suggestie. En omdat natuurlijk de Antilliaanse gemeenschap in Rotterdam gewoon veel hoger is dan in andere gemeenschappen. we hebben ongeveer 27.000 Caribische Nederlanders Ja. hier in Rotterdam. Ja, en dat zou ik me kunnen voorstellen, want jij wordt natuurlijk gewoon verkozen. En jij ook. Dat jullie daar gewoon, Zuid is ook gewoon een heel groot percentage Antillianen in Zuid. Dat jullie misschien wel op die manier ook kunnen samenwerken om iets voor elkaar te krijgen. Zeker. We zitten zwaar over tijd. We gaan terug naar de lokale verkiezingen. Ik weet niet of ik dit mag vragen, maar heb je al gestemd, Jorien? Ik dacht dat ik bij mij omdoen hoe kon stemmen vandaag. Zoals ik dat Woensdag pas. Maar dat kon ik in ieder geval niet doen in mijn wijk. Dus de lokale wijkbibliotheek was gesloten. Dus ik ga denk ik morgen of misschien is woensdag dus meer rust. Want dan is er ook geen kamerdag. Want morgen hebben we nog een kamerdag. Ja. Ik wilde graag vandaag doen. Je wilde graag vandaag, de eerste dag. En wat zijn jouw overwegingen bij het kiezen van een kandidaat? Ja, het is een lastig. Ik woon in Den Haag. Ik vind natuurlijk gewoon representatie van mensen met een Caribische achtergrond heel erg belangrijk. Maar ik vind ook gender ook heel erg belangrijk. Dus ook de verdeling tussen mannen en vrouwen vind ik ook. Dus diversiteit in de gemeenteraad, in het bestuur, dat brengt uiteindelijk bij aan een rijkere en meer verbonden samenleving. Waarin ook alle problemen voldoende aandacht krijgen. En niet alleen maar de eenzijdige issues elke keer weer door dezelfde agenda naar voren komen. Dus dat vind ik, dat zijn voor mij aspecten die mij spelen in mijn afweging. Dus soms kan het een vrouw zijn, vind ik belangrijk, want er is onderrepresentatie. En als ze er niet is, want ik vind mensen met een Caribische achtergrond ook belangrijk, dan zal ik daar mijn keuze in maken. En heb jij gestemd? Nog niet. Nog niet. Ja, dat ga ik morgen of overmorgen doen. Nou, vandaag was ik nog bezig met de repetities. Dus dat werk gaat gewoon door. Spreek je mensen in je omgeving of moedig je mensen aan om ook te gaan stemmen?
Nee, niet bewust, zeg maar. Maar ik denk dat op het moment dat ze mijn gezicht zien, dan is het al een aanmoediging van want dan krijg ik gewoon dagelijks, ook de hele tijd berichten. Bijvoorbeeld met dit soort gesprekken, dan zie ik gewoon allemaal berichten binnenkomen. Net had ik bij Trimerdia had ik een interview gehad. Ja, en dan kreeg ik, ja, maar dan kan ik op je stemmen. En, weet je, dus op die manier heb ik al mensen aangemoedigd om op jou te... Niet alleen op mij, want voor mij, ik hoef niet per se in de wijkraad te zitten. Van mijn doel heb ik gewoon bereikt al, wat ik net zei. Van, Ja, de dingen die je nu al doet in de wijk. Ja, want het feit dat ik in de wijkraad ga zitten, zal het mij niet weghalen van die dingen wat ik voor de wijk ga doen. Want die dingen voor de wijk ga ik blijven doen en daar sta ik. Maar het punt is, nu sta je op de lijst voor de wijkraad. Oké. Thursday en pitch. Waarom moeten ze jou kiezen voor in de wijk? Dat vind ik gewoon heel lastig, man. Heel lastig. Kijk, mensen moeten gewoon stemmen, vooral omdat ze zichzelf kunnen herkennen in één iemand. Dus of ik het ben of andere collega's van mij, mooi meegenomen. En wat ik wel hoop, is dat mensen die gekozen worden, we samen blijven werken om de collectieve problemen op te lossen. Dus niet alleen mijn probleem, maar ook jouw probleem en die probleem. Dus het moet een collectieve ding zijn om op te lossen. Gewoon een groepsleider die eigenlijk gekozen wordt om de groep te vertegenwoordigen. Dat vind ik gewoon ook voor die mensen die gekozen worden als minister en voor alles nog wat. Je vertegenwoordigt je huis op Curaçao. Snap je? Dus op die manier zie ik eigenlijk mijn positie. En mag ik nog iets toevoegen? Ja, zeker. Wat heel belangrijk is als het gaat om die diversiteit, ook representatie van jongeren is ontzettend belangrijk. Het kan misschien de afgelopen tijd ons een afschrikreactie met zich meebrengen, dat jongeren zich misschien niet verkiesbaar zouden willen stellen. Je ziet hele goede ontwikkelingen dat er meer jongeren, als jullie ook naar voren komen. Dus ik vind het ook wel een hele bijzondere factor. Maar stemrecht is al met 16 al in de wijk. In de wijkraad, klopt. Vanaf 16 jaar kan je stemmen. Ja. Ik weet niet of jij dat heel expliciet al naar buiten hebt gebracht, maar daar begint het bij. Want als je dus die sociaal-maatschappelijke politieke vorming bij de 16-jarigen gaat beginnen, dan wordt heel vaak gezegd, ja, waar bemoeien zich 16-jarigen zich dan mee? Kunnen zich daarover misschien nog helemaal niet uitspreken? Maar ik heb die mening echt niet. Met 61 zijn wij voor verlagen zelfs van het kiesrecht naar 16 jaar. Ik ben mega veel jongeren tegengekomen van 16 jaar die hele expliciete ideeën en meningen hebben. Dus ik zou al laatst nog willen zeggen over de muis van richt je ook op die 16 jaar. Ja, en ik denk dat muis echt met de mooie dingen die je maakt, mooie dingen die je doet, dat je echt die groep kan aanspreken. Mijn uiteindelijke doel is mensen motiveren om de beste versie van zichzelf te zijn. Mooi. Dus, Jorien, je zei net iets over jongeren. Ik dacht misschien heeft Maggie, want Maggie die vindt we moeten jongeren echt hebben in de politiek of overal jongeren hebben, maar we moeten onze ouderen niet vergeten. Ja, toch? Wij moeten luisteren naar de jongeren. Ja, luisteren eventjes. Ik praat ook veel. Maar als ik zeg, dat is belangrijk. En terwijl ze aan het praten zijn, ben ik bijna van. Maar ik luister. En als je luistert naar de kinderen en ook de regering, luisteren dan een keertje naar ons. Ja. En niet denken, I'm the boss and you're doing what the hell I want. Nee, maar dat is zo niet waar. Dat samenwerken. Ja, maar jongeren zijn tegenwoordig zo'n nieuwe type cultuur, zo'n nieuwe type manier van denken. Door het DNA van jongeren en door het denken komen er hele andere oplossingen voor de problemen die er worden gezien. En dat is inderdaad op basis van nieuwe bloed alleen maar mogelijk. En dat moet je inderdaad heel erg druk aanmoedigen. Echt deelname vanaf wijkraad. En ook, ik bedoel, er was vorige week bij de campagne kick-off
In Den Haag was er een 19-jarige Angolese meisje die ook bij ons bij D66 meedeed als nummer 4 op de kandidaat. 19 jaar. Echt geweldig jonge dame. Geweldig. Ja. Geweldig. Echt trots op te zijn. Ze zijn er wel. Maar die moet je dus nog weer plat doen. Ja. We zijn met z'n velen. Mensen, we gaan afronden. Laten we even kijken of we nog vragen hebben met het publiek. Heeft iemand nog een toevoeging? Ja, zoals ik altijd. Ik moet het even af. Vragen, ik weet u, u zit op de juiste plek, Tweede Kamer. Vraag alsjeblieft aan alle leden. Stop het nou. Listen. En werk samen met Curaçao, Aruba, de eilanden. Niet commanderen. Echt, ik wil hier. Maar wat ik 2-3 keer de heer Knops heeft horen praten, dat ik, oh boy, you're bad. Je kan toch ook niet 3 mensen hier zetten en die zo zetten alles op papier en jij daarop Curaçao? Zorg dat je doet wat ik op papier heb gezet. Je voelt niet eens wat ik voel op Curaçao. Het doet me pijn. En serieus praten als het niet gaat, maar laat iedereen voelen, we werken samen. Ja toch? Voor alles. En de Congo, daar wil ik niet eens over praten. Dat wordt een apart. Dat wordt een apart. Lieve volgers, we zijn aan het einde gekomen van een mooie avond. Jullie hebben nog 2 dagen om te gaan stemmen. Je kan stemmen voor de gemeenteraad en ook voor de wijkraad. We hebben hier bij ons een kandidaat wijkraad. Voor de Afrikaner, voor de duidelijkheid. En ik kandidaat nummer 10 voor D66 Rotterdam. Jorien, dankjewel voor je komst. Dat de komst was hier in Rotterdam. Hele fijne avond. En vergeet niet te gaan stemmen. Tot dan. Ga stemmen. Nee, dus gewoon jezelf postuleren. Ja. Als persoon, hè? Ja.